In het dorp waar Jozef en Maria woonden in Nazareth waren ook enkele herauten. Ze zagen er erg deftig uit. De keizer heeft belangrijk nieuws te vertellen. Hij wil weten hoeveel mensen in zijn land wonen. En daarom moet iedereen op reis naar de stad of naar het dorp waar hij geboren is. Iedereen moet daar naartoe gaan. Ik wens jullie een goede reis door Duizel. Zegt het volk, zegt het volk. En hier is de uitgang. Ja, ik had jullie graag een plek willen aanbieden in onze herberg, de Zwammers. Maar hij is helemaal vol vandaan. Ja. Ja, ik heb net zelfs een hoogzwangere vrouw weg moeten sturen. Ik kon er niks aan doen. Ze hangen met de benen buiten. En ik kan er niet meer over maken. Koning hoort nog in een paleis te wonen, zoals ik. Wij betalen veel te veel belasting bij jou. Jullie gaan er veel meer betalen. Oh, dat kan want niet. Ik leef in armoede. Ik kan mijn paleis niet onderhouden op deze manier. Kijk toch. Er schijnt een nieuwe koning geboren te zijn. Ja? Weet jullie wie dat is? Dat heb ik gehoord. Nee, dat zeggen wij. Dat gehoord, hè? Weet je wie het is? Nee. Dat weet jij. Ik wil graag weten wie de nieuwe koning is. Hans. Oh, Els! Hans. De boom staat opgetuigd in al zijn pracht. Engelen houden stil de wacht. Maar in de verte hoor ik een zacht geschrei. Maakt de kerst toch niet iedereen blij? De beelden op tv en in de krant die laten zien hoe het is in een ander land. Oorlog, hongersnood, vernedering en pijn. Kan de werkelijkheid alleen zo zijn? Wij vinden de warmte met elkaar. Ook al vliegt de tijd van het oude jaar. Ons zal bijna niets ontbreken. Maar dat is gewoon vergeleken. De tijd sleept in ieder voort. En net doen of je niemand hoort. Jij bent zo ver van me heen. De wereld is eigenlijk toch gemeen. Maar met het kerstfeest elk jaar maak ik toch weer dat gebaar. Zet ik de deur een stukje open. En blijf ik steeds opnieuw weer hopen. Dat er een ontmoeting kan ontstaan. Die mij doet opstaan uit die waan. Verbreek de oude sleur en geef het kerstfeest een nieuwe kleur. Mijn hand reikt de jouwe en geen mens staat meer in de kouwe. Dan wordt het kind niet geboren in het stal, maar in ieders hart, overal. Nou, dat is mooi, hè? En
Jullie mogen naar die kant. In het donker is het einde. Mogen jullie lampionnen inleveren. Ja. Oh, herder. Lampionnetje. Alles in de. Ja, hobbel, maar ik heb het nog een half uur gefilmd. Dan worden we niet bij. Dag, Bartje.